X rekende af met de verkeerde persoon. X, die al sinds 1974 in het circuit zit, voelt zich getherapeutiseerd. Hij is een beetje de weg kwijt en vraagt zich af wat eigenlijk nog zijn problemen zijn. Daarom loopt hij tijdens zijn verlof zichzelf leeg op een strand. Als hij de zee hoort beuken, is hij nietig, onvatbaar. X vergelijkt het springtij met zijn erge woede. Hij rekende af met de verkeerde persoon. Een week of vier werkt hij aan zijn gedichten die over een diepere zaak gaan. Steeds komt er iets bij, dan denkt hij, Jezus, wat is dit? De gedichten zijn de dijken die hij bouwt. Vraag je X naar zijn beste regel? Dan antwoordt hij dat zijn werk daar te gecompliceerd voor is. Het komt hierop neer. Ik heb mezelf bevrijd. Iedere week skypt hij met een vriendin in een verre land waar zij een weeshuis runt voor gehandicapte kinderen. Ze leerden elkaar 40 jaar geleden kennen, ergens in het noorden. Zij was op onderzoek uit en hij was op onderzoek uit, maar ze respecteerden elkaars grenzen. Tortelduifjes. De ouders van X waren streng gereformeerd. Ze verkochten hem als baby voor kwalijke zaken. Het ene moment staat hij boven, kan hij de wereld aan. Het andere moment wordt hij gewassen in zijn woorden. Dan zit hij in een maalstorm. Dan belt hij met zijn vriendin.